Beste mensen, fijn dat u weer hebt afgestemd op deze uitzending. We willen vandaag gaan luisteren naar het evangelie van de 24e zondag door het kerkelijke jaar. De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Jezus Christus, volgens Matthäus. Lof zij u Christus. In die tijd kwam Petrus naar Jezus toe en sprak: Heer, als mijn broeder tegen mij misdoet, hoe dikwijls moet ik hem dan vergeven? Tot 7 maal toe? Jezus antwoordde: Nee, zeg ik u, niet tot 7 maal toe, maar tot 70 maal 7 maal. Daarom gelijkt het rijk der hemelen op een koning, die rekening en verantwoording wilde vragen aan zijn dienaren. Toen hij hiermee begon, bracht men iemand bij hem die 10.000 talenten schuldig was. Daar hij niets had om te betalen, gaf de Heer het bevel hem te verkopen met vrouw en kinderen en alles wat hij bezat, om zo de schuld te vereffenen. Maar de dienaar wierp zich voor hem neer en smeekte: Heer, heb geduld met mij en ik zal u alles betalen. De Heer kreeg medelijden met de dienaar, liet hem gaan en schold hem de geleende som kwijt. Maar toen die dienaar buiten kwam, trof hij daar een andere dienaar die hem 100 denariën schuldig was. Hij greep hem bij de keel en zei: Betaal wat je schuldig bent. De andere dienaar wierp zich voor hem neer en smeekte: Heb geduld met mij en ik zal u alles betalen. Maar hij weigerde en liet hem zelfs in de gevangenis zetten, totdat hij zijn schuld betaald zou hebben. Toen nu de overige dienaars zagen wat er gebeurd was, waren zij diep verontwaardigd en gingen hun heer alles vertellen wat er gebeurd was. Daarop liet de Heer de dienaar roepen en sprak: Jij lelijke knecht, heel die schuld heb ik je kwijtgescholden, omdat je mij erom gesmeekt hebt. Had jij dan ook geen medelijden moeten hebben met je mededienaar, zoals ik met jou medelijden heb gehad? En in toorn ontstoken leverde zijn heer hem over aan de beulen, totdat hij zijn hele schuld betaald zou hebben. Zo zal ook mijn hemelse Vader met ieder van u handelen, die niet zijn broeder van harte vergiffenis schenkt. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Bij het realiseren van een gebouwcomplex, wat ik beroepsmatig doe, loopt veel wel, maar veel ook niet conform het boekje, zoals we dat zeggen. Veel partijen, zowel in het voortraject als bij de uiteindelijke uitvoering, zijn nodig en worden gecontracteerd om hun kennis en hun vaardigheden in te komen zetten. Los van de arbeidsinzet moeten ook veel leveranciers, soms letterlijk, maar meestal figuurlijk, hun steentje bijdragen aan het hele bouwproces. Het onderling waarmaken van afspraken is een probleem. Vooral op dit gebied is er best veel gedonder. Er is altijd wel wat aan de hand. Dagelijks moeten er concessies worden gedaan. Startdata komen niet meer uit zoals bedacht of kunnen door partijen niet conform afspraak ingevuld worden. Mensen vergissen zich. Gegevens kloppen soms niet helemaal. Firma's kampen met zieken. Transporten komen in de file. Machines of hijskranen gaan kapot, enzovoort. Ook in de omgang met elkaar komt er gezien ieders individueel bedrijfsbelang
lang niet altijd zonder kleerscheuren uit. Zo'n werkproces wat ik geschetst heb, lijkt een beetje op het lijden van het mensenleven. Ook daar ontstaan vroeg of laat, zelfs bij herhaling, storingen ten aanzien van de wederzijdse verwachtingen en vraagtekens omtrent de omgang met elkaar. Petrus vraagt vandaag aan Jezus hoe wij hiermee moeten omgaan. Ten aanzien van de afspraken en regelgeving omtrent al die uitvoerende partijen van een gebouwcomplex gelden in principe de onderlinge opgestelde contracten. Voldoe je daar niet aan, dan heb je een probleem. Er wordt snel ten aanzien van een partij die in gebreken blijft, gedreigd met het in rekening brengen van kosten, boetes, etc. In werkelijkheid, gelukkig, wordt hier vooral mee gedreigd, of beter gezegd, een dringende oproep gedaan tot actie. Oncorrectheid, onmacht door foute inschattingen, verstoren of frustreren weliswaar ons bouwproces, maar het bouwen gaat toch nog door. Hoe verstoord dan ook. Het is ondanks alles toch geen doodlopende weg. Anders is dat wanneer men boetes zou gaan innen, of wanneer men daadwerkelijk met elkaar gaat afrekenen. Zulk een handelswijze verstoort niet alleen het bouwen van een gebouw, maar maakt alles kapot wat er aan welwillendheid of wat er aan alternatieve mogelijkheden of afspraken nog voorhanden zou zijn. Belangrijker dan de foute omgang of het niet correct invullen van de afspraken is namelijk het doel wat men wil bereiken. Het gaat om het bereiken van het einddoel. Het uit te voeren gebouw moet via welk gedoe, omslachtige of oncorrecte afspraken, hoe dan ook gerealiseerd worden. Beter dan wederzijds afrekenen is dus openheid voor herkansingen, om het doel toch te kunnen bereiken. Petrus oppert dan ook vandaag om 7 maal te vergeven. En hij is daarmee echt ruimhartig. Ruimhartiger dan de toen heersende tijdsgeest. Het getal 7 is ook nog eens een bijzonder getal. Het is een volheidsgetal. Denk maar aan de bouw van de schepping, die immers in 7 dagen is geschied. Die 7 dagen wil zeggen, totdat de voltooiing bereikt is. Of totdat het werk gedaan is. Toch roept Jezus op om niet 7 maal, maar 70 maal 7 maal te vergeven. De ruime 7 maal van Petrus is nog niet ruim genoeg. Jezus wenst helemaal geen enkel telsysteem. Hij wenst een hartssysteem. Bij Jezus 70 maal 7 maal is er, u zult het begrijpen, liefde in het spel. Rondom de liefde wenst hij geen grenzen. In Jezus' toelichtend verhaal heeft iemand een schuld van 10.000 talenten, waarmee een geldeenheid van destijds is bedoeld. Voor 1 zilveren talent moest men destijds ongeveer 1 zilveren talent 14 jaar werken. Dus 10.000 talenten is werkelijk een astronomische schuld. De koning die deze schuld kwijtschenkt aan zijn dienaar, staat voor God. De omvang van de schuld zegt iets over de ernst van zonde en kwaad, maar misschien nog meer over de afmetingen van de liefde, die zonder maat moet zijn. Ook deze mateloosheid heeft uiteindelijk een doel. Het mensenleven, dat zo vele malen kostbaarder is dan materie,
mag door de zonde nooit een doodlopende weg worden. Het leven en ook de godsrelatie moet doorheen kwaad en fouten, wordt er wel door verstoord, maar het mag je in niet vastlopen. Het doel van ieder mensenleven is om ooit, via welke omwegen dan ook, toch een hemelse woning te kunnen betrekken. Hier is Christus zoveel aan gelegen, dat hij ten aanzien van het vergeven geen telsysteem wenst, maar een systeem van het hart. Toch is het ook weer niet zo dat je maar kunt doen en laten wat je wilt. In een bouwproces is het vooral funest wanneer een partij alleen maar met zichzelf bezig is en de samenwerking met anderen verder onverschillig laat. Fouten maken we namelijk allemaal. Volmaakte mensen bestaan nergens. Men moet het betreuren dat het zoveel verstoort. Maar dat is toch iets anders dan ergens onverschillig tegenover staan. De oplossingen voor oncorrectheid en fouten kunnen niet gevonden worden in het terugdraaien van de tijd, maar door in alle openheid te kijken hoe het inclusief het verleden nu toch weer verder kan en hoe een en ander een volgende keer voorkomen kan worden. Niemand is perfect, zoals ik zei, en kan de frustraties rondom boosheid en onbegrip van zichzelf en anderen ontlopen. Dat lukt niet. Er is hieromtrent maar één weg, één keuze. En daar roept het evangelie van vandaag voor op. Het hart laten spreken. Vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. De levensweg, op weg naar een hemelse woning, is eerder mislukt als men niet goed is in vergeven, dan dat men fouten zou maken. Nog wat anders gezegd, wie anderen niet kan of wil vergeven, maakt ook de brug kapot waar hij zelf ooit overheen moet. Amen. Dank u wel voor uw aandacht en nog een fijne dag.